Voor de samenwerking met Agidens, voordat we gestart zijn met MES, was alles een hele rompslomp. Je moest heel veel informatie gaan verzamelen op verschillende plaatsen. Het was een rompslomp van hier naar daar, we waren uren bezig. Dat was echt een hel. Gillian is de fabrikant van de lekkere zeevruchtenchocolade. We hebben daar een project gedaan om een hele productielijn verder te digitaliseren. Dus dat waren al bepaalde zaken die werkten met PLC's en dergelijke, maar we hebben het systeem daar bovenop nog gebouwd. Daar zijn we gestart met eerst een analyse. Dus eerst gaan kijken wat zijn de exacte operationele doelen die Gillian wil behalen met het implementeren van het project. Voor ons is dat wel extreem belangrijk dat de softwareimplementatie niet enkel implementatie is om te implementeren, maar dat er ook effectief duidelijke doelen mee behaald worden. Voor Gillian zijn wij heel specifiek een productielijn gaan digitaliseren, waar dat zij het gedeelte dat nu voornamelijk nog handmatig allemaal gebeurde, zijn wij gaan omzetten in formulieren die zij dan digitaal kunnen invoeren. En ook daarbij koppelend, vooral wat de hoogste focus was dat dit project was een kwaliteit. Een van de verbeteringen is bijvoorbeeld voor onze supervisors die alles veel makkelijker gaan opvolgen. Hij kan zien wie wat gedaan heeft, op welk moment, wanneer, met foto's erbij. Alles is veel beter gedocumenteerd. Als er een audit wordt gedaan binnen de firma, is ook alles veel duidelijker. Dus dat is toch wel een van de voorbeelden waar we een enorme vooruitgang hebben geboekt. MES stelt ons ook in staat om heel snel een beeld te krijgen over onze EOE-cijfers. Wat ook voor ons heel gemakkelijk is, want we kunnen heel snel analyses maken van wat er zich voordoet in de productie. We zien ook welke pannen er voorkomen, komen die frequent voor, waar moeten we ons op focussen. Vroeger moest alles manueel worden ingegeven in een Excel en zo werd de OE dan berekend. Dit gaat nu toch wel een pak sneller en is een hele grote vooruitgang. In hun dagelijkse werkzaamheden ondersteunt MES de productieoperatoren door alles door te sturen naar de smartphone, waardoor ze niet meer moeten gaan zoeken op de server naar de verschillende documenten die ze nodig hebben. En daardoor gaat alles veel sneller, veel gestructureerder, er worden veel minder menselijke fouten gemaakt. De manier van werken wordt enorm geapprecieerd door onze operatoren. Het project stopt voor ons ook niet op het moment van oplevering, maar wij zetten echt in op die lange termijn samenwerking voor nieuwe uitbreidingen, maar ook voor aanpassingen en uitbreiding op de huidige implementatie. De samenwerking met Agidens was enorm aangenaam, heel leuke mensen om mee samen te werken, heel constructief. De verschillende ideeën werden ook met elkaar besproken. Niks was te veel, dus we zijn enorm tevreden van de samenwerking met Agidens.